belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Uit een onderzoek dat de Universiteit van Curaçao onlangs heeft gehouden, blijkt dat bijna 35% van de leerlingen in het funderend onderwijs het afgelopen schooljaar werd gepest. 35% gaf aan zelf te hebben gepest. Bovendien geeft meer dan de helft van de leerlingen aan op de een of andere wijze te maken te hebben gehad met discriminatie als slachtoffer. Het gaat vooral om pesten vanwege de seksen van mensen, vanwege de huidskleur en de sociaal-economische status. Dr. Odette van Brumme-Kirikori roept op om meer aandacht aan dit onderwerp te besteden. Pest en discriminatie komen relatief veel voor in het funderend onderwijs op Curaçao, zo benadrukt ook rector magnificus Francis Delanoy. Hij roept op tot een samenwerking met het ministerie van Onderwijs om te zorgen dat hier meer tegen gedaan wordt. Volgens hem hebben kinderen die worden gepest en gediscrimineerd vaak moeite om op school mee te komen. Ze dragen een last met zich mee en die komt dan tot uiting in lagere cijfers. Dat heeft niks te maken met de intelligentie van de leerlingen, maar wel met het feit dat ze zich niet veilig voelen op school, aldus Delanoy. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Veel juridische aspecten van de wet normering topinkomens zitten niet goed in elkaar. Dat zei Kurt Belvoort van Bureau Telecommunicatie en Post gisteren tijdens de eerste dag van de technische briefing over deze wet in het parlement. Als we naar de rechter gaan met de normeringswet is er een grote kans dat de overheid verliest, aldus Belvoort. Het is niet zo dat alle topfunctionarissen bij overheids-NV's dieven zijn. Dat zei Curo-directeur Jan Mulaste gisteren tijdens de behandeling van de wet normering topinkomens in het parlement. Volgens hem is er sprake van een demonisatie van de mensen die veel verdienen binnen overheids-NV's. Hij benadrukte dat de wet die nu op tafel ligt op een rare manier tot stand is gekomen. De inhoud komt niet overeen met de cao's die zijn getekend. En het kan een brain drain tot gevolg hebben, aldus Laste. Volgens minister van Onderwijs, Cultuur, Sport en Wetenschap, Citré van Heidoren, is een nieuw embleem voor Curaçao van groot belang. Op die manier kunnen meer mensen zich identificeren met het land Curaçao dat in 2010 is ontstaan. Gisteren vond er een persconferentie plaats van de overheid om meer aandacht te geven aan het nieuwe embleem. Tegelijkertijd werd ook aangegeven dat mensen die uiteindelijk een winnend nieuw embleem van Curaçao ontwerpen, daar 15.000 gulden mee kunnen verdienen. Het is de bedoeling dat op 10 oktober het nieuwe embleem voor Curaçao wordt gepresenteerd. Er komen dagelijks 17 nieuwe COVID-besmettingen bij op Curaçao. Dat blijkt uit cijfers van de overheid. In de periode tussen 27 juni en 3 juli zijn er 117 nieuwe besmettingen geregistreerd. 107 mensen gingen in die periode uit de isolatie. Er werden in die tijd meer dan 500 mensen getest. Het gaat om een positivity rate van 23%. In totaal liggen nu 5 mensen met een COVID-besmetting in het ziekenhuis, waarvan 1 op de intensive care. Er zijn 155 actieve gevallen, al dus de laatste cijfers van de overheid. De overgang van de Curaçaose voetballer Tyrell Malacia naar Manchester United is rond. Dat heeft Manchester United gisteren bevestigd. Daarmee verlaat Malacia Feyenoord. Er zou naar verluidt 15 miljoen euro worden betaald voor de voetballer die ook in Oranje speelt. Daarmee is de vleugelverdediger de op 2 na duurste uitgaande transfer ooit van Feyenoord. Malacia zei dat het een prachtig gevoel is om voor Manchester United te gaan spelen.
Dr. Odette van Brummen-Kirigori presenteerde vanochtend de resultaten van een onderzoek naar pesten en discriminatie in het funderend onderwijs op Curaçao. We hadden met haar een gesprek over die resultaten en wat de gevolgen van het onderzoek zou moeten zijn. 34,2% is al slachtoffer geweest van pesten, terwijl 52% slachtoffer is geweest van een of andere vorm van discriminatie. En wat is het verschil? Nou, het verschil is heel belangrijk inderdaad om even bij stil te staan. Pesten betekent dat je gewoon wordt blootgesteld aan negatieve uitingen. Dus dat mensen jouw woorden of bepaalde zaken noemen wat niet echt prettig of plezierig wordt ervaren. Terwijl discriminatie is als je wordt uitgesloten op basis van wezenlijke kenmerken van de persoon. Dan moeten we denken aan huidskleur, ras, haar, type, religie, seksen enzovoort. Maar als andere leerlingen tegen een leerling zeggen dat hij dik is, maar er wordt verder geen gevolgen aangetroffen, dan hebben we het over pesten. Maar wordt een kind echt helemaal buitengesloten, dan hebben we het over discriminatie. Ja, want dat is wat kinderen wel doen. Dus kinderen zeggen soms, je bent dik, dus ik speel niet met jou. Dus dan spreken we over discriminatie. Want je wordt uitgesloten op basis van een wezenlijke kenmerk wat je hebt. U heeft ook onderzoek gedaan hoeveel kinderen zelf toegeven dat ze pesten. Hoe groot is dat aantal? Dat is 35% van de leerlingen die we hebben ondervraagd hebben toegegeven dat ze zichzelf schuldig hebben gemaakt aan pesten. Misschien zijn het er ook wel meer. Ja, natuurlijk. Maar dat waren die leerlingen die inderdaad bewust waren dat ze het hebben gedaan. Want soms is het ook een onbewust proces. Hè? Dus men is niet bewust dat men bezig is of zich schuldig maakt van pesten of discriminatie. En dat kunnen we met dit rapport nu doen. Hè? De leerlingen bewust maken, scholen bewust maken, want het is nu onderzocht, maar hier moet wel wat mee gedaan worden. Ja, zeker weten. Dus de bedoeling van ons is dat wij gewoon willen dat het meer aandacht krijgt, ook onder de bevolking, gewoon in zijn geheel. Dus ook ouders, maar ook scholen natuurlijk. Dat men bewust met hun kinderen praat, dat ze ook een goed voorbeeld geven. Dus dat ze zichzelf ook niet schuldig maken aan discriminatie of pesten. En dat ze ook de kinderen met de kinderen bespreken, wat zijn de gevolgen, wat heeft het te maken, waarom moet je dat doen, wat voor impact heeft het voor die slachtoffer. Dus dat is wat wij eigenlijk voor staan op dit moment. En wij denken dat het ook heel belangrijk is dat de leerlingen vaardigheden aanleren om te kunnen omgaan met negatieve emoties. Want wat je heel vaak ziet is dat leerlingen die boos zijn, triest, teleurgesteld of wanhopig, gaan ook over tot pesten of discriminatie. En ten derde wat we ook zien is dat er ook heel vaak sprake is van een victim bully cycle. Dat betekent dat op het moment dat je gepest wordt, ga je op een gegeven moment ook zelf anderen pesten. En dan word je weer gepest, ga je ook door, dus dan heb je zo'n vicieuze cirkel. En dat is ook belangrijk om te doorbreken. Eén vraag. Bent u geschrokken van het aantal van de cijfers en zijn we heel anders dan andere landen? Ik moet zeggen, ik was een beetje geschrokken. Ik wist wel dat het speelde, maar ik had niet verwacht dat discriminatie bijvoorbeeld op iets meer dan 50% zou voorkomen. Dus ik ben inderdaad geschrokken. Ik denk dat wij toch wel best wel hoog scoren. Ik moet wel toegeven, ik heb het nog niet geanalyseerd en neergelegd naast Aruba of Bonaire. Want zover ik weet zijn er geen cijfers nog bekend. Maar ik vind voor een klein eiland is het wel alarmerend. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.